Ja, we bevinden ons op het Lac de Curton, Rainbow Lake. In deze introductievideo van Shimano ga ik het hebben over het gebruik van Power Pro hoofdlijn. We zitten hier op Rainbow Lake, Lac de Curton, obstakelwater bij uitstek. En dus de ideale plek om de Power Pro tot zijn volle recht te laten komen. Power Pro is een breed. Hier een spoel bij me. Dit is een kleur mosgroen. Staat ook in andere kleuren trouwens. Zelf in fluo versie. Maar ik verkies de groene versie. Ontzettend sterke lijn. Heel schuurvast. Heel knoopvast. Wat mij betreft de allerbeste op de markt. In vergelijking met zijn sterkte is de diameter ook behoorlijk dun. Ik gebruik trouwens vooral mijn visserij gevlochten lijn. Deze Power Pro. Alleen soms in een dunnere versie dan hier. Maar de tijd van nylon heb ik al heel lang achter mij gelaten. Nou, de grootste voordeel is zijn sterkte uiteraard. Maar ook het feit dat je heel kort bij obstakels kan vissen. Dat je onmiddellijke beetindicatie hebt. Dat je ook over heel lange afstand onmiddellijke beetindicatie hebt. En dat je onmiddellijk kan reageren. Uiteraard moet je een breed altijd vissen met een fluocarbon voorslag. Zodanig dat je toch een soort van dempend effect hebt. Het is ook interessant als je in de buurt van obstakels of in de buurt van hout vist, dat je een gladde fluocarbon hebt omdat die over het hout glijdt terwijl een breed er stevast intrekt en dat je dan vastkomt. Bij wier is het ook prima te gebruiken, veel beter dan nylon ook trouwens. Ook omwille weer van de directe indicatie. En het snijdt ook beter door het wier. De aankoopprijs is misschien een stukje duurder dan een klassieke breed, maar je kan hem makkelijk tot 3-4 keer zo lang gebruiken. Ik heb spoelen waar het er al 4 jaar Power Pro op staat, waar ik mee vis, nog altijd even sterk. En ja, als je het echt wil, dan kan je de spoel gewoon omdraaien, de achterkant naar voren brengen. Ben je weer goed voor een paar jaar. De lijn is ook heel glad en egaal, waardoor ze heel goed en symmetrisch opspoelt. Het is eigenlijk mijn nummer 1 keuze, altijd en overal met even welk type water. Als je breed mag gebruiken, kies ik voor deze.